Ja, Mira gaat gooien. Nou, Mira gaat alleen maar pakken. Weet je dat zo zwaar? Ja, ik heb een filmpje. Oh. Kijk, hou eens op. Hou eens op, wat op. Zo. Nou, we zullen volgende halen weer aan. Ik kom er heel eind iedere keer. Stel dat je boet bent. Niet aan mijn broek. Niet aan mijn broek. Dat vind ik leuk. Niet aan mijn broek. Niet aan mijn broek. Niet aan mijn Trekt broek. allemaal maar uit. Hier, pak je. Pak je sleutel. Even mee. Dat is een mooi kaart. Wegstappen. Van de Betty. Je auto in. Ja, de neus moet gewoon gemaakt. Dit is de laatste keer dat we al die sporten zo zitten. Oh, je liefde. Oh. Bliksem. Nou, hoe is het? Ik lag in de neus. Nu moet je hem zien sjouwen. Oh, Pipi. Even naar de pip. Zoeken. Kijk, het klaar. Dan zou die zo op jou heen geklommen, hoor. Oh, buitenlucht. Hallo, Bliksem. Kom maar even dat knuffelen, Bliksem. Bliksem gaat zo weg. Bliksem zien we nooit meer terug. Zien we nooit meer terug. Jawel hoor, ik kan met een filter weg. Die komen echt wel. Ja? Hey! Fleurtje, meneertje. Hé, nou jij zei Timon. De kleinste. Hé,